Let Me Love You bij Weird FM. Toepasselijk ook hoor, voor het volgende onderwerp in Weird FM Takeaway. Want ja, het is tegenwoordig een onderwerp wat helemaal geen taboe meer is. En waar ook zeker over gesproken mag en moet worden. De GGD die dacht er ook zo over. En heeft de afgelopen jaren een onderzoek gedaan naar de seksuele gezondheid van de jongeren in Limburg. En bij mij te gast is Luc Levels van de GGD Limburg Noord. Welkom Luc. Ja, dankjewel. Vertel eens even, jij bent arts infectieziektebestrijding. Hoe ziet jouw dagelijks leven eruit? Nou, op dit moment heel veel corona. Ja, dat geloof ik, ja. Ja. En dan tussentijds... Nee, maar Sorry, ja, vertel. Nee, ik zeg normaliter ook inderdaad ook veel bezig met seksuele gezondheid. Maar ja, wat ik net al zei, op dit moment veel corona, maar we zijn langzaamaan wel weer de poli, zeg maar, voor het Centrum Seksuele Gezondheid zijn we wel weer op het starten. Dus wat dat betreft ga ik weer langzaamaan meer die kant op. Kijk aan. En afgelopen week is de thermometer seksuele gezondheid uitgebracht door de GGD. Waarom is dit onderzoek precies gedaan? We zien natuurlijk heel veel jongeren op onze poli. Zeg maar, meer dan de helft van de mensen die wij zien op onze poli is jongeren. En wij brengen elk jaar een thermometer uit om te kijken van hoe gaat het met jongeren op het gebied van seksuele gezondheid. En dan eigenlijk in de breedste zin van het woord. Dus we kijken niet alleen naar bijvoorbeeld welke SOA's vinden we bij jongeren, maar we kijken ook naar welke vragen hebben jongeren op het gebied van seksuele gezondheid. Gebruiken ze anticonceptie, noem maar op. Dus we kijken echt naar seksuele gezondheid in de breedste zin van het woord. Kijk aan. En om dan even naar die thermometer te gaan, wat zijn dan nu de belangrijkste conclusies in? Ja, wat je ziet is bijvoorbeeld, als je kijkt naar de jongeren, dan zie je dat wij als GGD zijnde, als poli, dat wij relatief veel hoogopgeleide jongeren zien. Terwijl we eigenlijk juist willen focussen op de wat lager opgeleide groep, omdat we zien dat juist bij die groep die lager opgeleid is, dat daar juist veel SOA's voorkomen. En wat we daarnaast zien is dat met name jonge vrouwen veel de poli bezoeken. In mindere mate de mannen. En dat we heel veel vragen krijgen over anticonceptie en eventueel ongewenste zwangerschap. En jij werkt dagelijks op die poli. Je geeft aan dat de meer technisch of meer praktisch geschoolde jongeren, dat je die daar meer op zou willen focussen, dat daar meer SOA's voorkomen. Kun je dat duiden? Wat wij zien, zeg maar, is dat wij relatief weinig jongeren zien die wat lager opgeleid zijn op onze poli, terwijl we dat juist wel belangrijk vinden om juist die doelgroep te zien. Maar ja, het is op de een of andere manier toch heel moeilijk om juist die groep te bereiken. Ja. Dus we willen nu ook in de komende tijd gaan kijken van waardoor komt dat die jongeren ons niet weten te vinden. Ja, precies. Want wat gaat er nu verder ook met die thermometer gebeuren? Jullie hebben daar nu conclusies uitgetrokken. Jullie hebben de vragen die bij jullie zijn gekomen die hebben jullie geanalyseerd. Je hebt gekeken naar welke SOA's zijn er daarvoor gekomen. Wat ga je daarmee doen precies? Met die conclusies uit het onderzoek? Volgens mij is Luc niet meer... even kijken, is Luc nog... Is hij er? Nee, Luc is weggevallen. Nou weet je, daar gaan we zo meteen verder. Dan pakken we hem op bij wat gaat er nou precies gebeuren met thermometer seksuele gezondheid onder jongeren. Midnight Oil en Beds Are Burning hier bij Weird FM Takeaway op zondag 19 juli 2020. En aan de telefoon opnieuw Luc Levels. Luc, welkom in de uitzending weer. Ja, nieuwe poging. Yes, Luc, we maken het even af. We pakken hem op. Want we hadden het over de thermometer seksuele gezondheid onder jongeren in Limburg. En je vertelde over de conclusies die uit het onderzoek te trekken zijn. Het was de vraag, wat gaat er nou precies gebeuren met die conclusies? Ja. Wat ik volgens mij al zei is dat we inderdaad gaan kijken van op welke manier kunnen we die jongeren, en dan met name de opgeleide jongeren, beter bereiken. Dus we gaan kijken waar hebben ze behoefte aan, waarom vinden ze onze poli niet. Dus we zullen waarschijnlijk ook meer
als GGD zijnde de boer opgaan, om het zo maar even te zeggen. Dus we gaan naar de jongeren toe. En wat we natuurlijk ook, wat ook belangrijk is, om juist de voorlichting over seksuele gezondheid, om die juist op die scholen plaats te laten vinden, waarbij die nu uit die thermometer zijn gekomen. Dus inderdaad de mbo's, zeg maar de scholen waar de lager opgeleiden zitten. Dus dat zijn in elk geval actiepunten die wij vanuit de thermometer gaan oppakken. Ja, en het onderzoek is landelijk gebeurd. Wat zijn dan de verschillen die je ziet van Limburg ten opzichte van de rest van het land? Dit is een onderzoek dit is echt een regionaal onderzoek, dus dit zijn de regionale cijfers. Wordt landelijk wordt er ook al onderzoek naar gedaan. En je ziet inderdaad in die zin het verschil tussen Limburg en de rest van het land is niet zo heel groot. Maar wat dat betreft qua aantallen SOA's is dat Nederland breed zeg maar wel vergelijkbaar. Maar wat je wel ziet is dat, wat ik net ook al zei, dat juist die lager opgeleiden, die moeten we zien te bereiken. En daar ontbreekt het nog. Daar moet echt iets gaan gebeuren. En Luc, wat is jouw advies aan jongeren? Mijn advies in het algemeen is natuurlijk vrij veilig. En gebruik natuurlijk anticonceptie als je inderdaad iemand gevonden hebt waar je seks mee wil gaan hebben. Mocht je toch risico hebben gelopen, laat je testen. En daarnaast uiteraard mocht je vragen hebben over alle onderwerpen die met betrekking tot seksuele gezondheid, kun je bij de GGD terecht. Dus we weten hopelijk onze GGD te vinden voor dat soort. Kijk, en waar kunnen ze de contactgegevens vinden, hoe ze met jullie in contact kunnen komen? Ja, ze kunnen gewoon kijken op de website van de GGD. Dus dat is www.ggdlimburgnoord.nl. En dan een kopje seksuele gezondheid. En ze kunnen op de website van SENS, dat gaat over seksualiteit bij jongeren, sens.info. Daar kunnen jongeren ook heel veel informatie vinden over seksuele gezondheid. En ook daar staat een link naar onze eigen GGD met contactgegevens. Kijk aan. Luc, veel geleerd. Heel erg bedankt voor het interessante gesprek hier bij Weer FM Takeaway. Graag gedaan.